Welcome, this is the energy vibration Lezing for all sun, moon en rising sign. Dit is die energie van die Leeuw mensen. En niet vergeten om te luisteren naar je sun, moon en rising sign. Dit is de week van de lucht-energie, justitie, rechtvaardigheid. De week begint vanaf 20 februari tot en met 26 februari. Ik vraag jullie alstublieft om even te realiseren dat deze week is een krachtige, prettige week. Er is heel veel geluk in deze week, heel veel van deze situatie. En als je kijkt wat je hebt gekregen voor je focus, het is de koningin van de zware in de omgekeervorm. En dit is best wel goed. Voor meestal van jullie, deze vrouw staat je echt in de weg. En voor meestal van jullie zal je geen justitie krijgen van de situatie dat is gebeurd. Dus ik zal tegen u zeggen als Leo, laat me gaan. Ook als je denkt dat het was een vorm van injustice wat is gebeurd, laat me gaan, want er is geen eerlijkheid op de aarde. Mensen vergeten wat het is om eerlijk te worden over bepaalde dingen. Dus hoe je gaat dus deze situatie even bekijken. Bekijk het zo als, weet je, de universe gaat wel iets beter op je pad en hier op pad even komen. Dus leren van deze soort van situatie. Leren en snappen dat het leven is vol, heel vol met heel veel verschillende soorten dingen. En snap dat wij als mensen zijn hier om bepaalde lessen te leren. Als ik bekijk je spread, het is best wel de energie, jullie energie zijn hier in deze speld. En op maandag krijg je best wel die energy vibration van nieuwe kans, kom in je leven, nieuwe pad, nieuwe weg, nieuwe deur open. En je kijkt op in de middel van de week ook een ander essential factor. En dat is een factor dat jij zelf hebt even laten deze vrouw in deze organisatie. Je staat gewoon echt op je kracht en op je voeten tegen deze onterecht. Dat was bij je gedaan. En dit is best wel goed. Als ik ga het even verder kijken. En ik ga het even kijken. In de week ga je even zien dat de verandering. Dat is hier. Het is gewoon een verandering van je geld. En soms denk je. Oh, ik werk zo hard. Maar ik zie niks. En ik heb gewoon niks. Gewoon zorgen. En stop dat wat je doet als een mens. Het gaat wel terugkomen. Dus als je houdt altijd positief gedachten en dat soort van dingen. En je accepteert dat alles wat rond jou is gewoon een soort van verandering in het leven. Dan ga je realiseren dat jij als een mens gaat best wel verandering aanpakken in je leven. En je gaat het best wel leren dat wij als mensen kunnen best wel wat verandering in bepaalde situaties. Want als je kijkt daar, het gaat meer over dat deze vrouw is zoiets als je ging wegscheiden, want deze week is de week van justitie. Dus je gaat scheiden van deze vrouw. En deze vrouw zat je heel zwart, dwars de hele tijd, omdat zij wil meer. Zij wil meer dan wat je hebt gevraagd. Zij wil meer. En ze zit je heel dwars en zwart. En met deze soort van situatie dan ga je leren dat je moet bepaalde dingen in je leven gaan even tot balans kan brengen. En dat je gaat wel verstand van hebben dat whatever dat de mens heeft uitgereikt naar jou of zo. Het gaat je wel op zo'n
wel op zo beter gaan worden door bepaalde omstandigheid. Dus whatever, weet je, hoe je met keer, hoe je gaat bekijken of zo. Alles gaat je best wel lukken. Als jij zeer in de positief opstellen dat dit is wat ik wil, dit is wat ik wil bereiken in mijn leven. Ik ga het je best wel lukken. Je moet gewoon met een positieve instellen, ik ga hiervoor, ik ga dit doen, ik ga dat doen. En dan ga je het even zien dat het ga je best wel lukken. Want als ik jou lukken op dat soort of een manier, dan gaat het je altijd lukken. En je gaat even zien wat groot verandering in je leven komen vanwege doordat deze situatie, wat is hier, moet best wel opgelost worden. En het gaat je best wel opgelost. En je gaat zien dat je hele leven gaat positief worden. Je krijgt alles binnen wat je wil. Je opent op die energies en dat soort van dingen. En weet je, vraag gewoon voor help. Vraag voor help. Als je vraagt voor help, dan de Universal Angel zal altijd help naar je te sturen. En je gaat het best wel zien dat het gaat best wel goed komen. Oké? Dus realiseer deze soort van situatie en snap hoe dat is. En dan ga je best wel een verstand van wat soort van situatie je hebt mee te maken. En daar ga je best wel jezelf even een slinger geven om even positief te blijven. En even jezelf laten realiseren dat door de positivity en de positieve gedachten wat je heeft, dat je gaat heel veel bereiken in heel veel manier van situatie in je leven. Dus weet je, het is een tijd van best wel groot verandering. En niet zo groot verandering is de tijd wanneer wij als een mens gaan onszelf realiseren hoe belangrijk het is om wij gewoon onszelf te verbeteren. Dus weet je, ik vind het is best wel een goede manier om bepaalde dingen in je leven te bereiken. En dit is best wel goed. Dus weet je, leren hoe alles in elkaar staat. En als je dat even leren en je komt daar best wel uit, dan kan je best wel zeggen, weet je, ik heb dit al gezien, ik probeer het al. Ik probeer het gewoon voor mezelf. Het is mijn geluk of het is mij niet gelukt. Dus weet je, dat soort van dingen kan je ook even hebben in je leven. En ja, deze zijn bepaalde dingen wat we krijgen af en toe. En ja, het is als je het accepteert en als je het niet accepteert. Dus realiseer dat het leven is best wel een verrassende soort van dingen. Maar als wij als mensen wil iets beters in ons leven krijgen, dan gaan we gewoon op zoek daar naartoe. Dus we weten dat het is best wel goed en er is niks anders dat we zullen willen. En met dat soort van dingen, dan kunnen wij best wel even onszelf even voorstellen dat wij komt best wel goed uit. Ik wil dat jullie even jezelf, ik wil dat jullie even jezelf even jezelf even realiseren hoe belangrijk het is om op deze momenten te kiezen, whatever je doet, kies
voor iets wat ga je best wel helpen in een bepaalde manier in je leven. Dus weet je, leer de wat dingen en weet je, probeer even wat hier te kunnen bepaalde mensen willen weten. En ik ga zeggen dag tot volgende week.